Rani. Laat hem los. Allemaal vast. Rani, daar staan dan. Nou zit hij diep. Ja, daar moet je hem tegenaan. Goed, daar moet je hem hebben. Iets weer naar beneden. Ja, daar zit hij er weer netjes tegenaan. Goed zo. Juist. Juist. Ja, daar zit hij. Daar moet je hem tegenaan rijden. Juist. Ja, geef me naar voren. Geef me naar voren. Ja, goed zo. Daar zit hij netjes. Juist. Zie je hoe snel hij altijd diep gaat? Op het moment dat hij gaat nageven, dat hij loslaat, komt hij al te ver naar achter. Juist. Ja. Nee, ik denk omdat je gewend bent dat hij als een hele stukje in je hand komt en zijn nek beweegbaar is. Hij geeft misschien niet na, maar eigenlijk door achter de teugel te kruipen, komt hij er ook onderuit. Want dan geeft hij veel meer schwung. Ja, daar ja. Daarin mag hij weer wat weer voorwaarts, neerwaarts. En vooral voorwaarts. Geef mijn handen wat naar voren. Voorwaarts, neerwaarts daarin. Ja, niet. Ja, voorwaarts. Ja, en daarin wat meer neerwaarts. Iets teugel. Ja, been. Ja. Ja, daar heb je hem. Dat is netjes aan de teugels. Weer voorwaarts. Ja. Het is makkelijk in te stellen. Ja, weer wat been. Dit is achter de teugelkruip. Juist. Nu heb je hem.